Zo werd vanmiddag de carnavalsposter van 2017 gepresenteerd in het Limburgs Schutterijmuseum in Stijl. Kunstenaar is Cher Jacobs uit Tegelen. Hij probeerde de vasteloven te vangen met een afbeelding van een kind. Het is natuurlijk een geweldige traditie en die moest in ere haaien. En wie kent die het best in ere haaien? Door kinderen erbij te betrekken zodat ze meegroeien. De vasteloven brengt sowieso het kinderdicht naar boven. En ik vond het verhaal van Cher ook mooi. Alleen was het voor Cher Jacobs misschien iets moeilijker om zich in te leven. Want hij is van huis uit niet opgegroeid met de carnaval. Ik ben opgegroeid in Limburg, maar mijn ouders hadden niet heel veel met carnaval. Wel op schoolcarnaval en zo, maar daarna eigenlijk helemaal niks meer. Bijna niks meer, laat ik zo zeggen. Prachtige poster en iedereen kan ermee aan de slag. Zo'n 75.000 exemplaren van de carnavalsposter worden gedrukt. Vanaf morgen is de poster af te halen bij de provincie en bij de kantoren van de Limburgse kranten.